Dus dat volk waar we net de honingkamers af hebben gehaald. Maar ook de honingkamer die er nog op stond, heeft heel weinig voer. Echt, nou, als het een pond is, is het veel. Dus ik ga even beneden kijken wat daar de voedselsituatie is. Ik heb deze volken echt ruim voer gegeven. Ruim voer gelaten ook, maar ja, het is zo bar slecht dit jaar dat ik vrees dat ze dat zelfs alweer op hebben. Ik heb voer bij me, dus dan kan ik ze gelijk voeren. Maar ik ga ook een aantal TBE's doen en dit is wel een kandidaat daarvoor. Deze heeft veel oude ramen. Oh, nog steeds darrenbroed zeg. Op het buitenste raam nog volledig broed gelegd. Ja, nou, dit zijn nog prachtige broedramen. Maar dat verklaart dus ook waarom ze veel voer nodig hebben. Dus deze ga ik gewoon even voeren. Maar die ga ik al terugbrengen op één bak. En dan hang ik er een voerbak in. Zo. Deze gaat er dan uit, dus heb ik onvoldoende ruimte. Hier wil ik nog geen TBE doen. Omdat er nog veel te veel broed in zit. Dus die ga ik voeren. Dan wordt dat broednest vanzelf kleiner, omdat ze geen ruimte hebben om alles meer met broed vol te leggen. Kunnen ze een mooi winternest aanleggen. En zo gaan we doen. En dan kan ik altijd nog besluiten om dan een TBE te doen. Zo, voerbak erin. Dat is gewoon zo'n witte voerbak. Die kennen jullie allemaal. Ik hier suikerwater. Dat is 1-op-1 suikerwater. Giet ik even over. Dus dit is 1-op-1 suikerwater. Dat giet ik over in een gietemmer. Zodat ik mooi kan gieten. Zonder te knoeien. Ik bestel dat tegenwoordig in emmers. Omdat die emmers die kun je hergebruiken. Om weer voer aan te maken. Of was uit te smelten. Of weet ik wat allemaal nog meer. Terwijl die jerrycans, ja, die verdwijnen meestal in de container. En dat vind ik dan toch weer minder duurzaam. Nou, deze maak ik gewoon even op. Zo. Dit zal 1,5 liter zijn. 1,4 liter, denk ik, zijn. Dus ongeveer 2 kilo voer. Daar hebben ze lang niet genoeg aan. Maar zo begin ik wel. Ik geef ze een beetje klimhulp. Zo. Dat ze minder snel verdrinken. Dat ze er makkelijker bij kunnen. Dan kunnen ze er makkelijk in en uit klimmen. Niet knoeien, geen voersporen maken. Dit vinden ze echt wel. Want roverij staat echt op de loer. Nou zal zo'n sterk volk niet snel uitgeroofd worden. Wat ik nu gelijk doe is deze honingkamer die hier staat, die sla ik af. Ja, ik denk dat ik dat ga doen. Deze honingkamer zet ik hieronder. Het voer wordt bovenin opgeslagen en als het al onderin wordt opgeslagen, dan brengen ze dat weer naar boven. Dus dan is het geen probleem, maar het is een sterk volk om ze nou niet te pesten. Want ja, je ziet die, al die ramen zitten helemaal mukvol met bijen. Waarschijnlijk hangen ze onder ook nog wel door. Zet ik deze er nu onder. En dan hoef ik ook die bijen niet af te slaan, dat is nu makkelijker. Dus ik vraag mijn Oekraïense vrienden even om te helpen. Ik heb even een beetje rook. De moerrooster zet ik hier op. Dat de koningin niet de neiging heeft om naar beneden te gaan, dat zal ze niet doen. Dit tijdstip van het jaar nog, maar voor de zekerheid. Ja, dan gaat het honingkamer naar beneden. Hoppakee. Dat is niet de bedoeling. Te lief zijn voor de bijtjes. Ja. Hebben we het zo klaar. Nu hebben ze lekker wat te eten. Dan hoef ik niet bang te zijn dat ze verhongeren.
Ze halen ook nog wel wat hoor. Ze gebruiken op dit moment een 100 tot 200 gram per dag met wat ze zelf ophalen. Dus ze gebruiken natuurlijk veel meer, maar de rest halen ze dan zelf bij. Nou, kunnen we hem afsluiten. En deze kast weer klaar. Dankjewel. Bis.